Kom, laten wij teruggaan naar de Heer. Hij heeft ons verscheurd. Hij zal ons genezen. De hand die sloeg zal ons verbinden. Hij redt ons na 2 dagen van de dood. De 3e dag doet hij ons opstaan. In zijn nabijheid zullen wij leven. Dan zullen wij hem kennen. Ernaar jagen om de Heer te kennen. Even zeker als de dageraad zal hij komen. Hij komt naar ons als milde regen. Als de lenteregen die de aarde drenkt. Liet u Smile Koor bidden. Eeuwige, liefdevolle God. Op deze joen binnen wij Bijenoor als gemeente. Om het lijden en het sterren van uw Heer Jezus Christus te betinken. Jo wut dat meeske worden is. Jo leefde aan het kruis. En daar stenen wij. Verslaan, beskamsen, aan het eind van uw kinderen. En zo komen wij bij jou in hopen en verwachting. In vertrouwen dat dit de eind net is. Dat het in jouw naam peerske worden zal. Dat in de diepte van het kruis jouw genade zichtbaar wordt. Troch alles in. Zo bidden wij voor elkaar, voor de vrouw om ons heen, voor al jouw meesgebeen en heel de schepping, om jouw genade, om jouw zegen. In Jezus' naam. Amen. Fijn dat je me hier joen komen binnen, gemeente. En dat je me thuis bij ons verbonden bent. Op deze joen van Goed Vreed lezen wij uit het evangelie. Over het lijden en het sterren van uw Heer. Wij volgen hem op de waai. Hoe het leefste meesgebeen van God aan het kruis komt te hingen. Hoe het woord van God dat meest geworden is in leefde uit de wroot rommen wordt. En wij volgen midden in het tumult van juichen en van razen, van leefde en van haat, van verrieën en verloochening. En midden in dat tumult maaien wij Jezus volgen. En zien hoe de leefde troch alles in staan wordt. Zo lezen wij het evangelie. Daarna is er de kruismeditatie. Wij luisteren naar de klacht van God. Ik heb alles van je dien. Wat hier nog meer dwammen? Antwoord je mij.
En we mij zelf een liedje stingen bij het kruis brengen. En dan denken we erom hoe die stingen die toch de tempelbouwers verachten waren, hoe die de hoek stingen werd. Het is een stroffelstien, maar het is ook de libbene stien. En wij maken uw stien daarbij liggen. In het besef dat wij al uw lasten daar brengen maken. Wij maken ik de stien daar brengen in het besef dat wij zelfs lietse, libbende stenen wezen maken, die dus voegen bij die hoekstien. En aan het eind van het dienst willen wij maar elkaar bidden. Lezen wij ons hele bestaan in de handen van God. Zo vieren en betinken wij deze dag, deze goede vrede. Waarin leefde, toch het juiste hinneget naar het nieuwe leven. Voordat we nu uit het evangelie lezen, zongen wij een lied. Leer mij, o Heer, jouw leien te betinken.
Jezus vertrok en ging volgens zijn gewoonte naar de Olijfberg. De leerlingen volgden hem. Toen hij er was aangekomen, zei hij tegen hen: Bid dat jullie niet in beproeving komen. En hij liep bij hen weg, tot ongeveer een steenworp ver, en knielde daar neer om te bidden. En hij bad: Vader, als u het wilt, neem dan de beker van mij weg. Maar laat niet wat ik wil, maar wat u wil gebeuren. Uit de hemel verscheen hem een engel, om hem kracht te geven. Hij werd overvallen door doodsangst, maar bleef bidden. Zijn zweet viel in grote druppels als bloed op de grond. Toen hij na zijn gebed opstond en terugliep naar zijn leerlingen, zag hij dat ze van verdriet in slaap waren gevallen. En hij zei tegen hen: Waarom slapen jullie? Sta op en bid dat jullie niet in beproeving komen. Terwijl hij nog sprak, kwam er opeens een horde mensen aan. Voorop liep de man, die Judas heette, 1 van de 12. Hij ging naar Jezus toe, om hem te kussen. Maar Jezus zei tegen hem: Judas, lever je de mensenzoon uit met een kus? Toen degenen die bij hem stonden zagen wat er ging gebeuren, vroegen ze: Heer, zullen we er met het zwaard op losslaan? En een van hen sloeg in op de dienaar van de hogepriester en sloeg hem zijn rechteroor af. Maar Jezus zei: Houd daarmee op, zo is het genoeg. Hij raakte het oor aan en genas de man. Tegen de hogepriester en tempelwachters en de oudsten van het volk die op hem afgekomen waren, zei hij: Als tegen een misdadiger bent u uitgetrokken met zwaarden en knuppels. Dagelijks was ik bij u in de tempel en toen hebt u geen vinger naar me uitgestoken. Maar dit is uw uur, het uur van de macht van de duisternis. Ze grepen hem vast en voerden hem weg en brachten hem naar het huis van de hogepriester. Petrus volgde op een afstand. Ze staken een vuur aan op de binnenplaats en gingen eromheen zitten. Petrus voegde zich bij hen. Een dienstmeisje zag hem bij het vuur zitten.
keek hem strak aan en zei, Die man hoorde er ook bij. maar hij ontkende het. Ik ken hem niet eens. Even later merkte een ander hem ook op en zei, Jij bent ook een van hen. maar Petrus zei, Wel nee man, helemaal niet. en ongeveer een uur later zei nog iemand met grote stelligheid, Jazeker, die man was ook in zijn gezelschap. Hij komt immers ook uit Galilea. maar Petrus zei, Ik weet niet waar je het over hebt. en op hetzelfde moment, terwijl hij nog sprak, kraaide er een haan. De Heer draaide zich om en keek Petrus aan. En toen herinnerde Petrus zich de woorden van de Heer. Nog voor er vannacht een haan heeft gekraaid, zul je mij 3 maal verloochenen. Hij ging naar buiten en huilde bitter. De mannen die Jezus gevangen hielden, dreven de spot met hem en geeselden hem. Ze blinddoekten hem en zeiden, Profeteer nu maar. Wie is het die je geslagen heeft? en ze zeiden nog tal van andere lastelijke dingen tegen hem. Toen het dag werd, kwam de raad van oudsten van het volk bijeen. Hoge priesters, zowel schriftgeleerden, en ze leidden hem voor in hun raadzitting en ze zeiden, Als u de Messias bent, zeg het ons dan. maar Jezus antwoordde, Als ik het u zeg, gelooft u mij toch niet. En als ik een vraag stel, antwoordt u toch niet. Maar vanaf nu zal de mensen zo gezeten zijn aan de rechterhand van de Almachtige. Toen zeiden allen, U bent dus de Zoon van God. hij antwoordde, U zegt dat ik het ben. ze zeiden, Waarvoor hebben we nog getuigenverklaringen nodig? We hebben het immers zelf uit zijn eigen mond gehoord. ze stonden allen op en leidden hem voor aan Pilatus. Daar brachten ze de volgende beschuldigingen tegen hem in. We hebben vastgesteld dat deze man ons volk van het rechte pad afbrengt en de mensen ervan weerhoudt belastingen aan de keizer te betalen. En dat hij van zichzelf zegt de Messiaanse koning te zijn. Pilatus vroeg hem Bent u de koning van de Joden? en Jezus antwoordde. U zegt het. Daarop zei Pilatus tegen de hoge priester en de samengeschoolde menigte. Ik vind niets waaraan deze man schuldig is. Maar ze bleven hardnekkig beweren. In heel Judea ruidt hij met zijn onderricht het volk op, van Galilea tot hier. Toen Pilatus dit hoorde, vroeg hij aan Jezus of hij uit Galilea kwam. En toen hij besefte dat hij onder Herodes gezag viel, stuurde hij hem naar Herodes, die op dat moment in Jeruzalem verbleef. Herodes was bijzonder blij toen hij Jezus zag,
want hij wilde hem al heel lang een keer ontmoeten, omdat hij veel over hem had gehoord. Bovendien hoopte hij hem een wonder te zien doen. Hij ondervroeg hem uitvoerig, maar Jezus antwoordde hem niet 1 keer. De hoge priester en de schriftgeleerden die erbij stonden, brachten zware beschuldigingen tegen hem in. Hierop begonnen Herodes en zijn soldaten Jezus te honen. En ze dreven de spot met hem, door hem een pronkgewaad om te hangen. Zo stuurden ze hem terug naar Pilatus. Op die dag werden Herodes en Pilatus vrienden, terwijl ze altijd elkaars vijanden waren geweest. Pilatus riep de hoge priesters en de leiders van het volk bij zich en zei tegen hen: U hebt die man voor mij gebracht, als iemand die het volk van het rechte pad afbrengt. Maar u weet dat ik hem, toen ik hem in uw bijzijn verhoorde, aan geen van de zaken waarvan u hem beticht, schuldig heb bevonden. En Herodes evenmin. Hij heeft hem immers naar ons teruggestuurd. Hij heeft niets gedaan waarop de doodstraf staat. Dus zal ik hem vrijlaten, nadat ik hem heb laten geeselen. Hij was verplicht om op elk Pesachfeest 1 gevangene vrij te laten, maar ze begonnen met z'n allen luidkeels te schreeuwen: Weg met hem, laat Barabbas vrij. Deze laatste was gevangen gezet wegens een oproer dat in de stad had plaatsgevonden en wegens moord. Pilatus praatte opnieuw met hen, op hen in, omdat hij Jezus wilde vrijlaten, maar ze schreeuwden het uit: Kruisig hem! Kruisig hem! Voor de 3e maal zei hij tegen hen: Wat voor kwaad heeft die man gedaan? Ik heb niets gevonden waarvoor hij de doodstraf verdient. Dus zal ik hem vrijlaten, nadat ik hem heb laten geeselen. Maar ze bleven luidkeels eisen dat hij gekruisigd zou worden. En met hun geschreeuw wonnen zij hun pleit. Pilatus besloot hun eis in te wilgen. Hij liet de man gaan die wegens oproer en moord gevangen was gezet, en om wiens vrijlating ze hadden gevraagd, en leverde Jezus uit aan hun willekeur.
Toen Jezus werd weggeleid, hielden de soldaten een zekere Simon van Cyrene aan, die net de stad binnenkwam. Ze legden het kruis op zijn rug en lieten hem achter Jezus aandragen. Een grote volksmenigte volgde Jezus, evenals enkele vrouwen die zich op de borst sloegen en over hem weeklaagden. Jezus keerde zich echter naar hen om en zei: Dochters van Jeruzalem, huil niet om mij. Huil liever om jezelf en je kinderen. Want weet, de tijd zal aanbreken dat men zal zeggen: gelukkig wie onvruchtbaar is. Gelukkig de moederschoot die niet gebaard heeft en de borst die geen kind heeft gezoogd. Dan zullen de mensen tegen de bergen zeggen: val op ons neer. En tegen de heuvels: bedek ons. Want als dit gebeurt met het jonge hout, wat zal er dan met het dorde hout dan niet te wachten staan? Samen met Jezus werden nog 2 andere misdadigers weggeleid om terechtgesteld te worden. Aangekomen bij de plek die de schedelplaats heet, werd hij gekruisigd. Samen met de 2 misdadigers, de een rechts van hem, de ander links. En Jezus zei: Vader, vergeef hen, want ze weten niet wat ze doen. De soldaten verdeelden zijn kleren onder elkaar, om erom te dobbelen. Het volk stond toe te kijken. De lijnders hoonden hem en zeiden: Anderen heeft hij gered. Laat hij nu zichzelf redden, als hij de Messias van God is, zijn uitverkorene. Ook de soldaten dreven de spot met hem. Ze gingen voor hem staan en boden hem zure wijn aan, terwijl ze zeiden: Als je de koning van de Joden bent, red jezelf dan. Boven hem was een opschrift aangebracht: dit is de koning van de Joden. Een van de gekruisigde misdadigers zei spottend tegen hem: Jij bent toch de Messias? Red jezelf dan en ons erbij. Maar de andere wees hem terecht met de woorden: Heb jij dan zelf geen ontzag voor God, nu je dezelfde straf ondergaat? Wij hebben onze straf verdiend en worden beloond naar onze daden. Maar die man heeft niks onwettigs gedaan. En hij zei: Jezus, denk aan mij wanneer u in uw koninkrijk komt. Jezus antwoordde: Ik verzeker je, nog vandaag zul je met mij in het paradijs zijn. Rond het middaguur werd het donker in het hele land, doordat de zon verduisterde. De duisternis hield 3 uur aan. Toen scheurde het voorhangsel van de tempel doormidden en Jezus riep met luide stem: Vader, in uw handen leg ik mijn geest. Toen hij dat gezegd had, blies hij de laatste adem uit. De centurio zag wat er gebeurd was en loofde God met de woorden: Werkelijk, deze mens was een rechtvaardige. De mensen die voor het schouwspel samengekomen waren en de gebeurtenissen hadden gadegeslagen, keerden terug naar huis, terwijl ze zich op de borst sloegen. Alle mensen die Jezus gekend hadden, waren op afstand blijven staan. Ook de vrouwen die hem vanuit Galilea gevolgd waren. En alles hadden zien gebeuren.
Er was ook een man die Jozef heette en afkomstig was uit de Joodse stad Arimathea. Hij was een raadsheer, een goed en rechtvaardig mens, die de komst van het koninkrijk van God verwachtte en niet had ingestemd met het besluit en de handelswijze van de raad. Hij ging naar Pilatus en vroeg hem om het lichaam van Jezus. Nadat hij het lichaam van het kruis had gehaald, wikkelde hij het in een linnen doek en legde het in een rotsgraf dat nog nooit was gebruikt. Het was de voorbereidingsdag. De Sabbat was bijna aangebroken. De vrouwen die met Jezus waren meegereisd uit Galilea volgden Jozef naar het graf om het te bekijken en om te zien hoe Jezus' lichaam er werd neergelegd. Daarna gingen ze naar huis en bereidden ze geurige olie en balsem. Op Sabbat namen ze de voorgeschreven rust in acht. Mensenkind,
Wat heb ik je misdaan? Waarmee heb ik je vermoeid? Ik heb de aarde aan je handen toevertrouwd. Een tuin van licht om in te leven en te werken. Maar nu, mijn schepping zucht ten dode toe, bedreigd. Het water schaars, de lucht vervuild, de bronnen uitgeput. Ik ben je voorgegaan op wegen van bevrijding, leidde de uittocht van mijn volk uit slavernij. Maar nu, hoe ver ben je bij mij vandaan gedwaald? Opnieuw gebonden, slaaf geworden, slaaf gemaakt. Ik gaf je richtingwijzers mee voor onderweg. Woorden en daden van liefde, recht en vrede. Maar nu, hier schreeuwt een mens van honger. En daar worden kinderen de oorlog ingestuurd. Ik zond mijn liefste kind om je mijn hand te reiken. Een stroom van liefde. Levend water, levend brood. Maar nu, hij is verraden, verloochend en gekruisigd. Iedereen heeft hem verlaten, gelaten in de dood. Mensenkind, waar ben je? Antwoord mij. Wij zongen een lied.
Wij moeten nou een steen bij het kruis brengen. En met die steen brengen wij al uw lasten bij de Heer. Al uw te kwaadzitten. Al uw verrieën. Al uw verloochening. Al uw liedziet. Brengen wij bij de Heer. Maar wij maken us, ik als een liedse, libbende steen bij de hoeksteen lissen. Liedse, libbende stenen van het huis van God. Van de ronde van God. Die het Jezus maken had, trog alles heen. Ik noeg je hem uit om hier naar voren te komen. Ik wil je in deze jaar nog een liedverhaal vertellen. Bij het thema Alles komt goed. Het thema van dit Peerskefeest in dus hele lange. Alles komt goed, maar een uitroepteken en een vraagteken. En dan weer er 650 jaar verlien ongeveer een vrouw in Engeland, in Norwich,
een stad ongeveer het dichtst bij Nederland zijn, deze kant van Engeland. En zij wie als jonge vrouw, ze wordt heel dicht bij God leven, heel dicht bij Jezus. En ze hier erom bidden dat ze het lijden van de Heer Jezus helemaal vielen mocht. En toen gebeurde het dat ze 30 jaar oud werd, dat ze heel ziek was. 3 dagen hier ze heel ziek was en de meesten hier naar opjoen. En toen nog in de Rooms-Katholieke traditie, hier ze de ziekenzalving kregen en de meesten dachten dat ze sterven zou. En ze voelde zelf ik dat ze sterven zou. En zo voelde ze dat ze in die diepste diepte weer. En toen gebeurde het dat haar levenskracht weer omkwam. Als een wonder. Zodat zij mooi het vielen van, ja, dat zat dicht in de deerwezen. Die grote pine. Dat zij daar toch heen weer het leven ontvong. En de liefde van God dienen mocht. En ze kregen een aantal visioenen op diezelfde dag. En wat er het sterkste van weer, dat zij de liefde van God vielen, toch alles in. En later had ze die visioenen beschreven. En een centrale tekst daarin weer van, alles komt goed. Ja, echt. Alles komt goed. Dat hier ze vielt, toch die liefde van God. Ja, echt. Alles komt goed. En hoe het verder is gegaan met haar leven, dat gebeurde toen wel vaker. Ze had haar als kluizenares inmetselen litten. Tjen de kerken, de Julianus kerken in Norwich. En daar wordt zich Juliana van Norwich neemt. Ze had er in een kluis inmetselen litten. Aan de ene kant weer een feestelijke naar de kerken, zodat ze het wut van God ontvangen konden, het wut en sacrament. En aan de andere kant weer een feestelijke, zodat ze naar de vrouw zijn konden. En naar de meesten die bij haar kwamen om riet en treest. En zo weer zij dus een lied, maar ja, een lied teken van de liefde. Troch de deur heen, troch het lijden heen. En zo mogen wij dit jaren deel hebben aan deze viering. Ik liet ze tekens van liefde, het treest wezen in deze wereld. Maar het eer op Christus en maar het oren eer op de wereld. Zo mogen wij gaan. En nu willen wij maar elkaar bidden. En we mogen alles bij de Heer brengen. Het verdriet en de vreugde, de vragen en de hoop. En ik wil jullie 2 hele vreugdevolle dingen nemen. Dat mag ik klinken op de ziel. Juster jong kreeg ik een berichtje dat Volkert en Richt, ja, dat is het goed, hè? Ja, ik ben zuur even niet waar, ik ben de zuur van niet waar. Die ben op Nijpaken en Beppen van een lidsvamke Marit Richtje van de Janne. Nou, dat is een prachtig bericht. En Joet vieren Marten en Jannie Dauna dat ze 44 jaar trouwd binnen. Morgen vieren ze het, maar Joet is het daar. En zo, ja, Palm Snijn, een dag van light zien en goelen. Maar ik goed vreed. Een dag van de diepte, maar tegelijk van de hichte. Van de liefde van God die toch alles heen ziet. Alles komt goed. Zo willen wij maar ook bidden.
Heer is God. Dank u wel voor het evangelie. Van het goede nieuws. Van jouw wut dat meeske worden is. Van jouw leefde sterk als de Heer. Voor jouw trouw die een meeske bij een net oerlid onder de Heer. Voor jouw leefde die de riet en treest brengt om meeske. Wij danken jou voor alle vreugdevolle tekens van leefde en trouw. Wij danken jou, mij, Marten en Jannie Douwna, om hun huwelijk. Wij danken jou, mij, Volkert en Richt Talsma, mij hun bijen en Paak en Beppesissers, om dit nieuwe leven van Marit Richtje. Wij danken jou voor alle zegeningen, alles wat u dicht bij jou brengt en dicht bij elkaar. En wij brengen ik alles bij jou wat brutsen is, wat vertriert jou, wat we geen rier mee weten, wat we van goelen maken. Dat we leeuw komt binnen. En wij bidden voor alle mensen die hun rieten aanbieden. Wij bidden om jouw leefde, jouw treest, een nieuwe dag. Wij bidden voor mensen die het leiding jou in deze wereld. Om wijsheid en inzicht. Om rechtvaardigheid en liefde. Wij bidden voor alle mensen die het op een vlecht binnen. Voor oorlog en geweld, voor honger en jermoede. Voor vluchtelingen die het ziekje naar een plakje om te leven. Of ze nou uit Oekraïne komen of uit Afghanistan of waar ik waar. Wij bidden voor bijen en jongeren in deze tijd. Dat zij jouw wut ontdekken en jaren en zien en vele maaien. In alle talen. In hun het. Wij bidden voor jouw kerken in alle landen. En hier op dit plak. Dat wij voelen dat wij lichaam van Christus binnen. Leden van dat ene lichaam. In lijden en liefde. In de stilte binnen wij bij jou.
En wij bidden, Heer, ja en verjaar uw gebeden. In Jezus' naam. Amen. En wij eindigen deze test toch maar kort te zongen de woorden die de Heer zelf gezongen heeft. God van vier en heiligheid, dat wij heerlijk je jouw naam. Zullen wij dat steende zongen altijd kennen. Verlaten wij naar de kerken gaan